bijna elke basisschool heeft tegenwoordig een eigen schoolbiep. Zo ook basisschool Busdaal op Ruiver. Woensdag werden de schoolbiep daar officieel geopend. En die kan alleen maar bestaan dankzij de vrijwilligers. Hier wordt een biep geopend, maar we hebben toch al een biep in Ruiver. Ja, we hebben één grote biep en we hebben eigenlijk 4 schoolbieps. En vandaag werd de schoolbiep van Busdaal geopend. En het speciale is dat de schoolbiep ook een naam kreeg. Dus die officiële opening is vandaag. En hoe zeg ik, je hebt er 4. En dat komt omdat er 4 scholen zijn in de gemeente Bezel. Ja, omdat er 4 scholen zijn. Alle 4 de scholen hebben een schoolbiep en die draaien allemaal op vrijwilligers. Dus daar zijn we ontzettend blij mee. Ja, de grote biep blijft belangrijk, want het geeft voor de volwassenen en ook de kinderen die op de middelbare school zitten. Maar vooral die kinderen op de basisschool willen we het lezen zo vroeg mogelijk bijbrengen. En het blik ook, ja, dat kinderen dan ook een hobby als lezen kunnen ontwikkelen. En als elders bijvoorbeeld niet gaan lezen en ze zo alleen die grote biep hebben, dan komen ze waarschijnlijk niet bij de biep. En nu komen ze zeker bij de biep en we zien het ook aan het aantal uitleerlingen die bij de schoolbiep zien. Want dat werken we in hetzelfde als in de grote biep. Kinderen die kunnen hier zelf een boek komen lenen. En, of moeten ze die hier op school lezen of wie gaat dat in zijn werk? Dat ligt aan de school wat we af hebben gesproken. De meeste kinderen lezen op school en toes. En die komen groepsgewijs naar de schoolbiep toe. Dus die mogen ook elke week komen. Dat is het leuke ook daarvan. Dat alle kinderen eigenlijk ingepland staan om naar de biep te komen. En dan hebben de vrijwilligers ook altijd kinderen door. Dus dat blijft ook leuk. Dat is ook heel gezellig. En heb je dan vaste momenten dat de vrijwilligers hier op de school zijn? Ja, en vooral hier in Bibeuzel is een grote school. Daar zijn de momenten woensdag, de donderdag en de vrijdag. En ja, wie bijvoorbeeld de woensdag en de donderdag zien die van 8:30 tot 12:30 hier. Ja, dat is toch een lange tijd. Dat vind ik toch wel een inzet waar ik heel trots op ben. En zonder die vrijwilligers gaat dat ook niet. En zijn dat dus ook elders van kinderen die op school zitten? Of wie komen ze daar? Ja, we komen eraan door in de publiciteit, wat we gaan bieden op de Facebook, op de website, via de scholen. Zien ouders, maar er zien ook mensen die al klaar zijn met werken, de 65-plussers. En die geven ook of ze zien oma, of ze willen nog wat betekenen voor de biep. We hebben ook een paar leerkrachten, of aardleerkrachten, laat ik het zo zeggen. Dus het is heel gevarieerd. En vandaag wordt gewoon een naam bekendmaken en samen met de kinderen wordt de biep geopend, heb ik begrepen. Ja, samen met de kinderen die de naam verzonnen hebben, wordt hij geopend. En we hebben de wethouder Ton Reinders, die doet het samen met de kinderen openen. We hebben muziek erbij. Ja, het wordt eigenlijk een hele gezellig morgen, denk ik.